telefoon thuis laten De liggen? telefoon vergeten. Ik moest nog even naar het toilet, had ik hem met mijn hand, heb ik hem er neergelegd en ja, kom we gaan. En, ja. De telefoon vergeten. Juster gingen deze Brabantse toeristen nog mooi onklauwd west. Want zonder een QR-code geen tagong. Joet is dat heel oers, want haast alle coronamaatregels vervallen. Dus geen tagongsbewijs meer, geen moelkapje en echt net letten op de eurometer. Het is vandaag de dag van de grote vrijheid. In wel een hele bijzondere omstandigheden, internationaal gezien. Maar wij hebben onze vrijheid wat betreft corona weer voor een groot deel terug. Dus mensen kunnen hier weer eigenlijk vrij en blij instappen zoals ze het altijd gewend waren. En daar zijn we heel blij mee. We houden ook best wel een paar dingen aan voor onze eigen veiligheid, voor onze medewerkers. Dus spatschermen voor de balies. We zorgen ervoor dat onze toiletten wat vaker dan normaal schoon worden gemaakt. Ook voor ondernemers en haar klanten is het afskiën van het moelkapje en de eurometer een verademing. Dan kiest gewoon weer binnenrennen zonder een mondkapje. Ja, dat is wel even raar, wel even wennen, maar heel fijn weg. En dan hiest hem al wat je hangen, hè. Denk van, nou ja, dit blijft bij dagen, hè. Maar nou echt, kies gewoon weer, sjorst iedereen en ik gewoon lekker naar binnen en ja. Maar, nou steeds hier en best het ook al weer wend. Heel nuver, heel raar. Ik ga zelf ook zoiets van, nou ja, er mist even wat, maar op zich wel volle beter, volle lekkerder. En net meer erom denken hoeven van, oh, zoveel meisjes mij maar in de winkel. Ja, want de toeristen komen wel los en dan is het toch wel eventjes erom denken van, ja, net te vol in de winkel. Maar het mij nou weer, hè, we mij weer los, heerlijk. Nou, dat vind ik wel mooi, maar ja, het moet wel winnen eerst. Die oorgang is eerst wel weer heel groot, vind ik. Je zei, krijg je zullen aast nog even te watskipje. Doe je dan het moelkapje wel weer op? Of? Misschien je hoort nog wel, omdat het bekijkt hoe druk het er is. Als we net volle mensen in de winkel zijn, dan, nee, dan doe ik het net op. Stappers kunnen van vannacht al ook weer de blomkesboeten zetten. De kroegen met haar eigen ieringstieren weer hanteren. Heel blij ben ik ermee. Dat is met name voor de jeugd, dat ik daar zo blij mee ben, want die kunnen hun weer een beetje uitleven. Want we horen altijd met het corona gebeuren en die checken voor de telefoon, al hier moeilijk voor ons. Door hongvreed en op tijden zwering dokken. Voor de meesten viel het als komt het oude normaal weer om. Maar deze Brabantse toeristen die de carnavalsdrukte ontvlechten binnen, willen nog net te betiert joegen. Ik denk dat dadelijk weer een piek komt. Want al die carnavalsvierders die gaan te dicht bij elkaar. En zodoende. Dus wij zijn het een beetje ontvlucht, maar ja, je weet het nooit.